De excepties die Erwin Ganhai, raadsman van ex-legerleider Desiree Bouterse, had opgeworpen, zijn vandaag ongegrond verklaard door de krijgsraad. Hiermee kan de zaak nu inhoudelijk behandeld worden. Indien de krijgsraad was meegegaan met het verzoek van de raadsman, zou het proces vandaag zijn gestopt, zonder gevolgen voor Bouterse. De ex-legerleider zei na de zitting dat de zaak in een politieke sfeer wordt gebracht en dat hij niets anders had verwacht. Alles loopt nog volgens de lijn der verwachtingen. Wat is de volgende stap? Nou, wanneer is dat ding weer verschoven? 30 april, toch? Heeft u al een lijstje met getuigen die u wil oproepen? Nou, ik hou me met andere zaken bezig dan met waarom we net vandaan komen. Dus maak u zich geen druk om getuigen en geen getuigen. Ganhai vindt het jammer dat de krijgsraad bepaalde zaken niet heeft overgedragen aan de auditeur militair. Volgens Hugo Esset, advocaat van de nabestaanden, duurt deze zaak al heel lang. Maar het belangrijkste is dat alle neuzen nu in één richting wijzen. Voor de rest heeft de krijgsraad overwogen dat volgens haar met de rechter in artikel 137 wordt bedoeld zowel de straf als de civiele rechter. Dat is een zienswijze van de krijgsraad waarmee ik het niet eens ben, maar wel respect heb voor die zienswijze. Maar ik ben het niet eens natuurlijk, omdat ik dat niet lees in de memorie van toelichting van het constitutioneel hof. En wat heel jammer is, dat de functies van de dagvaarding zijn besproken, maar niet is besproken door dat die dagvaarding door de vervolgingsambtenaar, door een vervolgingsambtenaar is uitgebracht en niet door een auditeur militair zoals de wet dat heel nadrukkelijk voorschrijft. Dat is helemaal onbesproken gelaten. In ieder geval de hoofdverdachte en een aantal anderen medeplegers zijn aan moord. En ik verwacht niet dat in deze verzetzaak de uitkomst anders zal zijn. Daarna komt er zeker een hoger beroep. Ik verwacht dat of het OM of de verdachte in hoger beroep zal gaan tegen de uitspraak die moet komen. Maar ook dan bestaat er wat mij betreft geen twijfel. Wat helder is, is helder. En dat is dat de verdachte Bouterse is veroordeeld voor het medeplegen van moord op 15 Surinaamse burgers. En ik zie niet in dat daarin ooit nog verandering komt. Hugo Esset, advocaat van de nabestaanden, en daarvoor Erwin Ganhai, raadsman van hoofdverdachte en ex-legerleider Desi Bouterse. De zitting was van korte duur. De volgende zitting is uitgeschreven voor 30 april.